De Genial Therapy is een toestel dat de natuurlijke zonnestralen nabootst. Het biedt u natuurlijk licht voor uw welzijn en vult het tekort aan zonlicht tijdens de wintermaanden aan. De Genial Therapy neemt zeer weinig plaats in. Gebruik hem 's ochtends en u kunt de dag ideaal beginnen. Voor een optimaal gebruik plaatst u de Genial Therapy op 20 tot 50 centimeter afstand. U voelt dadelijk zijn heilzame werking. Niet alleen verdwijnt uw vermoeidheid, uw slaapproblemen, maar bovendien krijgt u morele opkikker doordat u waakzamer wordt en meer energie krijgt. De lichtsterkte van de Genial Therapy, meer dan 10.000 lux, zorgt voor het therapeutisch effect. Het is een praktisch toestel dat op een plooibaar tafeltje kan worden geplaatst. U kunt de Genial Therapy gemakkelijk vervoeren en overal gebruiken. Op het werk, thuis. Haal met de Genial Therapy letterlijk het zonnetje in huis. Voor een goed humeur.